en hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Nu We Er Toch Zijn op Vakantie. Het programma wat de gastvrijheid test van Nederland. En deze week ben ik in de Côte d'Azur van Nederland, Loosdrecht. Die gastvrijheid test ik natuurlijk niet alleen. Dat doe ik samen met geluidsman Floris en cameraman François. Hallo, ik ben François. Bij die gastvrijheid hoort natuurlijk een diner, een overnachting, kopjes koffie. Maar omdat we toch op zoek zijn naar de Côte d'Azur, verwachten we ook misschien wel een vaartje op een heerlijk jacht. Een grote schaal oesters, heerlijke witte wijnen. Kortom, de dingen die u anders in Saint-Tropez ook doet. Het weer valt mee. En hoe kan je nou beter Loosdrecht bekijken dan van het water? Dat lijkt wel leuk. Goedemiddag. Kijk eens. Hallo. Ruben. Wij zijn van het programma Nu We Er Toch Zijn. Mm-hmm. En wij controleren de gastvrijheid van Loosdrecht. Dat is het eigenlijk. Okay. Ja. Nou, zegt iedereen, wat je niet mag missen, is Loosdrecht vanaf het water. Okay. Dus? Bottom line, mogen we een boot lenen? Voor mij wel. Dat gaat zo snel hier. Kijk. Bedankt. You are the sunshine of my life. Het ziet er wellicht net iets warmer uit dan het is. Want het is best fris. Maar desondanks, dit is toch fantastisch. Living La Vida, Loosdrechtstaal. Goeiedag. Wij testen de gastvrijheid van Loosdrecht. Mogen we een borreltje bij u komen drinken? Altijd welkom. If I thought our love was ending. Kijk nou, het uitzicht op ons bootje. Kijk nou. Praktisch manier. Heeft u altijd aan het water willen wonen? Ja. Ja? Dus, dat was een droom die uitkwam? Ja, dat kun je wel zeggen. Want daarvoor woonde u? In Amsterdam. Ook aan... Daar zit je ook eigenlijk in het water, hè? Aan het water, aan de gracht. Op dromen die uitkomen? Ja, nou zeker. Dat is wel één nadeel. Zomers ga je nooit vakantie. Je gaat nooit meer weg. Nee, heel hartelijk dank, gastvrij. Jazeker. Prettige avond. Alcohol, it doesn't move. Zet maar even vrij, hoor. Het was een behouden vaart. Schippers, heel hartelijk dank. Graag gedaan. Jullie ook bedankt. Hartstikke bedankt.